Het rint naar Tolven op het verzekeringskantoor dat Gaste Sjoerd werkt in het noordoosten van de Zuidwest-Stellingwerven. Gaste Sjoerd had de hele maand aan het typen west en dreige pdf-bestanden besjoen, vol met kleurrijke staafdiagrammen en grafieken. Wij zouden er niet van begrijpen, maar Gaste Sjoerd wel. Want Gaste Sjoerd had ondervinding en hij voldocht ook zo goed. Daarom zit er ook op de 6e verdieping. Maar Gaste Sjoerd vindt er niet aan, al de hele maand net. En Gaste Sjoerd is wat zenuwachtig, want Sietske, zijn oud-collega van zijn tijd op de 4e verdieping, stapt hier ineens om. En ze is wat uitdagend. Gaste Sjoerd hier wil met Sietske trouwen wilt, maar hij had nooit wat zijn. En daarmee haar het brutsen. Maar beide weten ze net van die dingen, want ze hebben beide nooit wat zijn. Maar Sietske is hier nou en is wat brutaler als jeder. Van de maand stiet ze ons in bureau en nou rent ze al heel vaak del. Zocht hem dan even aan, draait verleidelijk met haar koffiekopje in de handen en gaat dan weer verder. Alle keren als ze del komt, bloot haar parfum hingen. Als Gaste Sjoerd het tastje, kringt het jip in zijn noastergotten en stiegt het hem naar de holle. Hij verdwijnt dan heel even naar een roze wolkjesvraat, dat het engeltjes jongen en rozen groeien. Maar dan dwingt er hem zelfs weer om naar zijn toetsenboot. Want het rint naar Tolven in het verzekeringskantoor in het noordoosten van de Zuidwest-Stellingwerven en Gaste Sjoerd had meer te doen. Sollicitatiepeteren vermidje en dat wordt dreig. Want Gaste Sjoerd kan hem al minta werkjes zetten en nou moet er mensen beoordelen op haar enthousiasme. Het viel als toneelspeljen, maar dan in een akelig macaber theaterstuk dat duivels en kobolten bij in het publiek zitten. Al griezelig kijkeljend als ja leidje om de marteling dit sokkapeteren voor Gaste Sjoerd binnen. Want hij kreeg het er pine buik van. Fatsoenlijk dwan, harkje, mensen in een eigen zin. Wilster de holle er net bij had en honger had. Och, zijn honger, een verschrikkelijke honger. Zijn honger is Gaste Sjoerd zijn geheim. Joet ek. Het balenbakje wie weer in 2 tellen leeg. Om 12 uur even naar de kantine en 2 broodjes kroket naar binnen werkje. Maar het zal weer net genoeg wezen, want de magen zal liek als alle dagen op een kop staan blijven van de honger. Het is kwartier voor 12, haast weer eterstijd, maar het is haast net uit te houden. De buik docht er al zeer oer. De krampjes komen alweer op. Er komen stekjes, er komt lucht, het borrelt alweer. Er komt gas in de terms, dat viel Gaste Sjoerd al. Hij sjocht om hem heen als het weer een skeetje verneren kan en ja, hij is al innig. Hij zet druk en loekt zijn bil omheen. Ha, Gaatske, zei Boele. Gaste Sjoerd blokkeert zijn actie en kniept de boel dicht van Boele. Het viel net noffelijk, jij er nog meer opblaast. Boele had weer een holle om beroerd van te worden. Gaste Sjoerd kende niet ontwan. Ik woe die wel een bloedneus slaan. Denkt er weer. Dat denkt Gaste Sjoerd eens alle dagen. Ik wil er eens nachts als er net sliepen kan. Van het beeld van Boele die heftig bliertjend op een groen valt, maar het gevoel als er zelfs zere knokkels van het slaan had, valt er meestal in de sliep. Boele had ook wat skene flattosken dat Gaste Sjoerd net oer kan. Wie Boele wat oors instelt en zoer Gaste Sjoerd net altijd gaats kan nemen, dan wie Gaste Sjoerd net zo op dat gebied aanjagen zelfs. Maar nou stiert het hem net aan. En als Boele praat, kan Gaste Sjoerd net oors als hield hij meer naar die tosken zien. Die dan krijgt liekje als zitten ze hield hij losser. En bij het praten beginnen ze op het laatste doensjen in de moelen. Ons ze er zo wat uitrottelen. Maar dat is maar de fantasie van Gaste Sjoerd. Het is spietig dat het nooit echt bad. Of Gaste Sjoerd met Boele al een beste tik Jan, dat er eens wel nog toon had. Hoi Boele, Zei Gaste Sjoerd. ik ben haast klaar. Dan maar om eten. Hij hoopt het net dat Boele mij wil naar de kantine. ah mooi, wat zegt mij het skoft? Het is Joet krokettenballen. Het is alle dagen krokettenballen. Maar Boele vindt het grappig om dat alle dagen te sissen. Zo vervelend is Boele gewoon, Oh, zei Gaste Sjoerd. nou ik zal wel eens zien. Ik ga net zo'n honger. En dat is vanzelfs net wier, maar honger is Gaste Sjoerd zijn geheim, Ach kom, zei Boele. geen even mij mee naar de kantine. Kriest het kroketje van mij. Wat jij ik nou? Zei Sietske, die het krek weer voorbij komt.
Haar parfum had gaas de Sjoerd alweer hielendal in de griep. Hij werd er misselijk van. Zul je hem naar de kantine? Oh, wat aardig. Dan ga ik even mee. Gaas de Sjoerd kreeg het benauwd. Hij wil ze beiden net mee hebben. Boelen mij er net leien en wil er een bloednoos slaan. En bij Sietske weet er net hoe er hem houden moet. Ze maakt het hem onwis en verlegen. En dat ze alles van Nefertiti weet, en hij net, zit hem nog altijd wel wat dwes. Benammen omdat ze er ook een duis nog maar op de televisie weer. En hij net. Het wordt stadig gewoon dreger om nee te zeggen tegen Boelen en Sietske. Na al die jaren bij het verzekeringskantoor is dit wel het allerdreigste moment. Dreger nog als de keer dat Sietske hem trappierde op het printje van het boek over Nefertiti. Van hij te mem had Gaas de Sjoerd nooit zijn best leerd om voor hemzelf op te komen en hij houdt hem meest maar fatsoenlijk. Nood Boelen en Sietske hem zo aansjoggen, komt het woord nee hield iets verder op de achtergrond. Gaas de Sjoerd gaat altijd alleen nog om eten. Maar nood ja deze met zijn treien stenen om ieders tijd heen, komen ineens Siebe, Wiebe, Wiebren, Hennebouken en Jean-Pierre Gustavo direct bij te staan. Want ja, dit kon wel eens gezellig worden. Schande alleen nog dat Wiep altijd wat uit de toon valt. Ik zal de lift helpen. Zei Boelen. Ja, leuk. Zei Sietske. Dit wil terug had dat Gaas de Sjoerd je net ook in. Gaas de Sjoerd zocht al voor hem hoe ze aansten met zijn allen in het liedse liftje stenen en van de sekste naar de begane groenmatten. En dat door het al zo lang. Nog een uur, want het eerste sollicitatiepapier. Denkt Gaas de Sjoerd. Dit hier kom ik nooit terug. Boelen had al op het liftknop gedrukt. Met zijn allen gingen ze voor de dwarren staan. De spanning in het lief van Gaas de Sjoerd shit omheeg, zo in het vermidden van die man en Sietske, van waar er net weet wat er droon had op dit stuit. Dagen ze hem nou zo uit? Het duurt lang voordat de lift er is. De collega's ontdekken eens al gauw dat ze een net een soort te vertellen hebben. En dan begint ik nog Wiep, zelfs jong. Dat docht er wel vaker, dan hoop het er op een compliment. Wiep van der Ploeg hies jonger worden wilt, maar dat kende net. Vaak bezocht, maar Wiep van der Ploeg jet eens neer en nee, ik al wil er nog zo graag. Hij neuriet gauw eens op kantoor als er van de ene kant naar de oren rent, in de hopen dat iemand het opvalt dat er een gouden stem had en zei dat er daar eens wat met dwam had te zoeken. Zodat Wiep dan vertellen kan hoe zijn carrière, die het eens de carrière van zijn neef Siep is. Maar dat bad nooit, want Wiep had gewoon geen mooie stem. Sterker nog, het is gewoon een keihudde, skelle rotstem. Dat er is nooit iemand die hem een compliment jouwt. Maar echt nooit iemand die de weer iets zei. En dus jongt Wiep alle dagen zegt op kantoor. Alle keren als er een kans daarvan sjocht. Schande dat Wiep altijd wat uit de toon valt. Het jongen van Wiep snijdt terug de stilte van de oren en krijgt als Gaas de Sjoerd het haast net meer verneren kind, zei de lift. En gene de dwarren iepen. Stap je maar in. Ik zal nog even naar het huisje. Ik sjog je hem daar. Zei Gaas de Sjoerd in een. Oh, dan zul ik even mee. Zei Sietske. Gaas de Sjoerd weet even net meer hoe het had, maar liet doch de man in de lift stappen en bloot alleen nog efter mij Sietske. Hij stapt stadig in de richting van het huisje, dat er vanzelfs eens hielendal net hinnen hoegt. Sietske leidt haar hand op zijn schouder, Het is schande dat Wiep altijd wat uit de toon valt, hè? zei ze. Wat wist jou daarvan? Doe best die nog maar krijgt. Zei Gaas de Sjoerd krijgt wat te stoer, in zijn gevoel in, want eens wordt er warm en wiebelig van Sietske. Ze stenen te gerre stil in de gong, nog lang net bij het huisje. Het is stil op de 6e verdieping, Gaas de Sjoerd. zei Sietske. Ik wil graag wat zien die sissen.